Goeiedag muzikanten en welkom bij Koken voor het LKZH. Vandaag laat voor echt zien wat je allemaal nodig hebt voor een muzikale taart. Zo, daar gaan we eens met beginnen. Stap 1. Schrijf dich in via de onderstaande link. Stap 2. Voor deze muzikale taart heb je natuurlijk een aantal instrumenten nodig. Och jongens, kom maar weg. Niet zo'n instrumenten. Kom. Echt mooi. Veel bedoelen natuurlijk. Een garde, Of een staafmixer. de deegroller. En de kaasschaaf natuurlijk. Natuurlijk. Stap 3. Wat natuurlijk heel belangrijk is voor deze taart zijn natuurlijk muzikale noten. Het liefst van die neut die goed kraken. Stap 4 is natuurlijk beer. Het muzikale bindmiddel van deze taart. Voeg daar een vleugje humor, spas en plezier aan toe. Hol ze even de opener. Ja. Want als je dat niet, ja, dan vult die taart echt helemaal in elkaar. Oké. Daarna doen we de taart 11 minuten op 1100 graden in de oven. Nou, dus nu zit deze taart is heel makkelijk te maken door eigenlijk elke zaterdag en Joekskapel. Maar wilt je nu echt je taart laten horen? Kom dan op 16 november naar het LKZH in Boch. Merel. Daar Proost. proef ik op. Yes. Nou, ik ben wel benieuwd wie die taart goed kent dan. Ja, maar ja, hoeveel calorieën zitten er al in? Ik denk best veel, maar ja. Ja.